Op het nijbouwproject Jeltingapark in Boetenpost wordt volop werken om de eerste 9 wenningen van het in de totaal 32 wenningen die je komen. Dus is dat net waar het dorp nou op praat. De vluchting van het bouwplak loekt te ondacht. Met slingers van lucht om de gevels van de nog te bouwen huizen liekt het bouwplak wel op een kriestdorp. Het lijkt heel mooi in deze tijd van het jaar natuurlijk, deze verluchting. Maar het is echt bedoeld als verluchting, steeds maar voor de werknemers. Hè, om het werk goed te zien. Het is tot jou en Jochen om is het donker, dus die jongens die moeten wel goed luchten. We hebben natuurlijk ook de luchtmassa staan, alleen die verluchten net dicht bij het werk. Hè. En dit soort verluchting op stijgers, dat jouw lucht west het was eigenlijk. Net speciaal bedoeld voor de feestdagen dus. Maar de opvallende luchtstrips, die het wel heel wat voorthaven van krieslochtjes, sjoggen ze zeker net op elk bouwplak weer om. Iedereen betinkt zijn eigen manier van verlichting. Ik vind in deze tijd van het jaar, dan lijkt het gewoon hartstikke leuk. Zo. Oriëntatieverlichting nemen ze dat hier. En dat is voor de veiligheid natuurlijk. En dat iedereen wat goed zicht heeft. Ondertussen, de zusje verderop in Twijzel, hebben de meesten echt uitpakt. Nou, ik denk dat hij hier ook wat proberen, toch? En deze keer natuurlijk winnen, toch, van het Wiesel? Vind ik al. De kriestvreugde wordt op deze wijze dochs volop naar de werknemers bracht. En hoewel de kriestvakantie dichterbij komt, had dit geen invloed op de vooruitgang van het nijbouwproject. Nou, wij hopen voor de bouwvak het werk al erom. We hebben nog een stukje wintertijd natuurlijk wat er omkomt. Dus je weet er nooit goed helemaal in, maar dat is wel te streven. We zitten nu nog in de casco-fase. Het is start in eind oktober is dit werk start, de funderingsspel. En we zitten nu echt bijna dat de eerste tegenkomen, steeds maar. Wie werd het dicht. Hoe lang wordt het dan dat het echt een hoersnaam wordt kent? Nou, als het aan zijn wet dicht is, dan liekt het al heel wat. En dan wordt van binnen alles gereed maken natuurlijk. Nou, straks in de rin van het hier, dan staan er echt een paar mooie wenningen al.